Het leven is één grote ziektocht. Bigeliks, had je naar de meest bijzondere grijfsteen ziekje. Peter Kaskadel die struinde daarom 480 Frieske begraafplakken aan. Ja, en waar is het hinder van sorrow? Pieter Tjeertsma die schrijft waarom uit Amerika met emotionele verhalen van hienste leefhavers. Goeie, dit is Bient op de dag dat IJsstadion Tialf een kleermaker wordt voor de oplevering van de nieuwe ijsvlier. Ja, gelukkig is het een timelapse, zoals het wordt het wat te lang, maar Beert Boomsma, dit is bijzonder om te zien. Er is de ijsmast van Tialf en jullie kwamen bijzonder nice dat die vlier als koft een skinline had. En dus moest een heuveltje op, een heuveltje af. Hij staat nooit vandaan. Nou, voor mij zie je er een grote ruzie op de telefoon of zo. Ik weet niet wie dat skrown heeft, maar ja, die ondervlier weer vlak. De directeur had het zijn. Ja, nou ja, misschien had het net iets te worden. Het is heel simpel. Als het glas scheef dels het, bloeit het water recht staan. En zo weet mij die zeg. Dus die is weer hartstikke vlak. Je moet helemaal net maar een skipas omheen en nee, grootste flauwekul. Het is net weer. Nee, absoluut niet. Oké, dus dat is nou uit de verhaal. Wie de vlakste vlier van Nederland aan de bovenkant. Alleen aan de onderkant weer wat beroerd. Nou, er zit dus een communicatief nog een lietsprobleem tussen die en de directeur. Of net? Nee, nou, geef hem vanuit dat ik gelijk heb. Oké, nou dan geven we vanuit. Hey, morgen dus de opening, hè? Ja. En we hebben juist al de opening van jou zien. Bij hem gaat het echt om de topsport. En nou, we mochten even een rondleiding van die krijgen. Ja. Exclusief. Zullen we er eerst maar eens even zien hoe het eruit ziet? Ja, laat me even zien. Als we nou joggen in de half, is alles wat onder 1,50 meter is nij. Dus het is maar een boarding, vlonders, luchtkanaal, de ijsvlier. Er zit een heel nij buizenstelsel in. Dit is het begin van de nieuwe tunnel. Hier in de tunnel hebben we toiletten maken voor het zenuwplasje voor de rieders. Dan hoeven ze net weer helemaal naar rond naar de kleedkamers of wat dan niet, maar dan kunnen ze hier nog even naar het toilet. De hond baklava, hè? En hier begint het topsportcentrum. En het dak die er oren hieruit. Dus moest neigen, als je straks stiert, dus best een van de favorieten en juist die concurrent, juist nou was een Rieden. En die zit hier op het fietsje die een warming-up te doen. En hij heeft het tussen die pilaren, hier komt dus ik glas, en hij heeft volledig zicht zo op het ijs. En dat is helemaal rondom. Dus het wordt heel transparant en heel zacht. En dus we hebben een hele grote raam hier rondom. En dus we hebben indirect luchtweer in Tialf. Ja, Beert. Dit komt al hier nog in. Dat is dan Takkenmeer oktober wordt dat opleverd eromheen. Maar het belangrijkste dat is die vlier. Die ijsvlier, die moet goed wezen, die moet perfect wezen. Dat is die taak. Dat is een mooi tocht met de architecten en de bouwers. Ik heb begrepen dat Stode Jenniger best die erop rieden net, hè, op die vlier. Nou, rieden, ja, zo. Het wie snijn moest ik even hin voor een calamiteit. En toen zei ik, nou, wie is dat? Reden zien auto. En de lijn nog, de transponderslus lijn nog op het ijs. Of die stutsen nog op het ijs uit. En ik heb al in de reden zonder boom. Dus ik heb zeg maar 40 meter rieden. 2 meter klunen, 40 meter rieden, 2 meter klunen. Ik moest toen al wat viel hè, van het ijs en van de kwaliteit en de snelheid. Daar heb ik helemaal geen gevoel nee? voor. Nee. Okay. Dat zal morgen binnen jongens zoals Pim Skipper, Hospers, die elke dag op die ijs staan, die kennen je exact vertellen hoe dit veelt, zeg maar. Ja, maar dan moest een indicatie hebben. Er is natuurlijk net zoveel, er is net zoveel yield in stutsen en zoveel tijd en moeite. om nou te denken van... We doen maar wat. Nee, het baantje leidt er mooi in en het ziet er goed uit. Ja. En het water wat we erop gooien hebben is bevesten. En we zullen maar dat is net genoeg voor waterkoers.
Nee, maar ja, Klinkt zo simpel. Ja. ja. Maar dat was toch? Je bent er toch om begonnen om mooie tien te hebben? Nee, we zijn erom begonnen met deze verbouwing, dat Tialf in de oude situatie net levensvatbaar was. Dus qua energiekosten, daar moest wat aan gebeuren. Ja. En qua het energieverhaal, hoe we dat nou, warmte terugwinning en neem het al maar op, dat we zeker 50% in energiereductie hebben. Maar die rieders, die willen een topbaan hebben, die willen hut dat rieden. krijgen. Ja? Kun je dat garanderen dat er protocols rieden worden? Nee, Op laag nee. Maar niveau? iedereen roept dat het Tialf sneller is, of het moet nog sneller worden omdat we zoveel investeren. Zo de tien die hier rieden binnen, wij 6 wereldrecords in de lagerbaan. Alleen nog Salt Lake en Calgary binnen sneller. Ja. Er is net een oorbaan in de wereld die sneller is. Nou, op de 1500 meter van man zit er 2 seconden verschil tussen. Ja, Heb ik even niet zo. ja. Maar leidt er net een geweldige druk op daar. Want dit mag natuurlijk wel de baan der banen worden. Nee, maar je moet De gewoon reputatie mag er weer mee. ja, we moeten gewoon die werk doen. En sorry dat het knap stukje iets in leidt. En ik heb een geweldig team om je heen. En dus wij gaan, we kennen gewoon knap eerst, maatje. Ja. Maar qua luchtdruk, verhouding, dat is het verschil tussen hoog en laagland. Kist er niks om? Nee, ik heb nee. Dus die 2 seconden die zit toch net erbij knibbelen? Nee. Of een stukje van haar knibbelen? Rond weekend is in Calgary binnen wedstrijd. Nou, er is vriendenweek al verschrikkelijk goed rieden. Maar vriendje met de WK allround. Nou ja, de rieden is net een doek in een pakje but. En dan hebben we dezelfde die in het veen rieden wordt. Dus wij zitten er wel heel dichtbij. Maar voor die is het wel spannend. Als die jongens goed rieden, wat valt er dan voor jou? Nou, het spannend is om de boel op te starten, de hele nieuwe installatie. En hoe draait het? Het draait geweldig mooi. Hartstikke goed. En we hebben een mooi stukje ijsleid erin. En dat kennen we nu al zien. En de spanning is, het is nu de finishing touch en mooi knallen. Oké, nou geniet ervan. Ja, door we. Ja, we harde scherp in de gaten. Ja. Nou, hier krijgen we spanning. Nou, de spanning die rint ik op bij de kandidaten van tafel 18. Dat is het programma bij Omroep Friesland. Maar voordat sneun werken we naar de grote finale, zit er eerst nog een workshop patisserie op het menu. Dat laten wij de hele week al zien hoe ze dat doen. En het hoogtepunt is Assen, Sergio Buus in dit programma. Ja, ik kan mij trouwens wel wat een fleurige invulling van mijn weekend vaststellen. Dan dat Peter en Klaske Cascarel altijd een dien. Want die bezochten 10 jaar lang, daar doen het 10 jaar, alle kerkhoven en begraafplakken in Friesland. En dat smiet dan dit op. Dit boek. Dag, mijn lieve moeder. Laten we daarvoor dadelijk maar beginnen, want ik kan heel lang praten. Maar laten we maar naar de kern gaan. Dit is een grijfstien. Die heet jou rekken, hè? En dit heeft de basis west voor het boek zoals die er nou luidt. Kun je uitlezen? Dat is de start geweest. Er was in Brongerga, er is nog steeds, een pronggraf van de familie van Limburg-Stieren. Dat is vlakbij Oranjewoud, is dat, hè? Ja, want die familie woonde ook op Oranjewoud. En die was gerestaureerd op initiatief van een paar van die serviceclubs. Met veel subsidie en dergelijke. En ik zat ook in een van die subsidierende instellingen. Huppatee. Er even naartoe om te zien hoe het worden is. Niet om te inspecteren hoor, want dat komt altijd wel goed. Maar gewoon uit nieuwsgierigheid. En ik kom daar en ik draai om dat protserige graf heen. En het was prachtig ding. Het was prachtig ding. Maar ik loop verder en daar zie ik een hele mooie stoeppaal. Met gecizeleerde letters van de gebroeders Binnerts. En daarnaast het zerkje. Dag, mijn lieve moeder. Ja, Zo'n beetje uit het gras. 50 bij 50. En daar werd ik zo geraakt dat ik kreeg de tranen in de ogen. Want het heeft geen datum, het heeft geen naam. Het is voor iedere moeder uit elke tijd. Ja. Dus ik naar huis. Ik zei tegen een klasje, kom op, in de auto. Ze zei, wat doen we dan? Nou, ik zei, dat zie je wel, dat moet een verrassing wezen. En we reden er naartoe. We staan weer bij dat grafje, dezelfde middag. En ze zei, wat prachtig. Wat prachtig. Wat een geweldig kind, een zoon of een dochter, die dit voor zijn moeken oprichten had. Ja, ja. En wij waren helemaal verrast. En de uitgeverij wou altijd al een boek over de grafcultuur. Toen zeiden wij tegen elkaar, nou, dit is de inspiratiebron, deze moeder, voor ons om dit werk te kunnen doen. Ja. Zullen we trouwens even zien, want ja, we zijn weer omgegaan. Want ja, wij dachten, nou, als die man dat aardig vindt, je hebben al die graven, pensioen in heel Friesland, dat met de honderden, dat met duizenden wezen. Even waarom naar Bronneke, is het. Ja. Zullen we even zien hoe dat Ja, doen? ja.
gevallen door de Duitse terreur. Pieter Hermens Bergsma, weer een hele andere naam. 1787 of zoiets. Ja, dan heb je het graf van de gebroeders Rimmerts, waarschijnlijk vrijgezel bleven. En hiernaast had je dat liggende kerkje van 50 bij 50. Dag, mijn lieve moeder. En die is weg. En die is weg. Jongen, jongen. Hoe is het mogelijk? Wat jammer. Hoe kan dat nou? Zijn vrouw sterft voor de tweede keer. Zijn moeder. En dan denk je, nou, dat is eeuwig. Dat is voor elke moeder. Ja, niks in scène zet. Gewoon erheen om te filmen en voort. Ja. Je wist van niks. Nee. Je wie echt. En haar man, verdrietig. ook zijn vierkant kerkje, ook vet. En de dochter, die waarschijnlijk het voor haar ouders het oprichten, dat was een staande stijl, niet zo vreselijk hoog, met een mooie roosje erop en zo. Nel, en die had een graf voor haar man ook oprichten. En daar staat op, jij, mijn man. Met wel de data, Ja. maar niet de naam. Nee. Al die 3 graven zijn weg. Ja. En daar komt je wat achter. Daar kwamen we gisteren achter, omdat we gingen filmen. Nou, Klasje zei nog tegen mij toen we terugreden, het is nou werkelijk. Dag, mijn lieve moeder. Ja. En niemand weet wat blauw is. Nee, ze hebben het drumt, terwijl het plak zat is. Nou, laten we dit maar nog eventjes verwerken. Want er is nog volle meer te vertellen hoe dat boek. Hè? Want het gaat hoe de graafcultuur. En wat mij dan opvalt is dat je struinen daar hoe die graaf. Ik bedoel, ja, ik weet niet hoe het met hem zit, maar het is net mijn hobby. Wat look je daar zo aan doen? Prachtig. Waarom is het zo mooi? Het is prachtig. Niet alleen om de vormen van al die grafmonumenten, maar wat die te vertellen hebben. Die vertellen soms ook in gedichten, prachtige gedichten. Ja, die staan hier al hierin te en lezen, in inderdaad. afbeeldingen vertellen ze heel veel van die doden. Want die grafmonumenten zijn voor ons wel steeds de aanleiding geweest om ons te verdiepen in de personen. Want het gaat natuurlijk om de personen. Die hebben ons ontroerd. En daar ben we achteraan gaan. Maar heb ik iets ontdekt waarvan je toch... Dat wist ik nog net. Want je hebt natuurlijk alles al beschreven. Hoe kerken en hoe plakken in Friesland, architectuur. Is er nog iets waarvan je denkt... Goh, dat had ik nooit verwacht. Die hele grafcultuur was nij voor ons. Maar wat valt dan op? Nou, wat wij wel heel leuk vonden... We hadden meer verwacht bijvoorbeeld van de bloemtrommels, van de graftrommels. Dat zijn die metalen trommels, met die kunstbloemen erin, die niet verwelken. Nee. En de meesten die zien er ruw neus uit. Ja. En toch viel dat teugen. Okay. Daar hebben we 300 van gefotografeerd. Nou, en toen we de selectie moesten maken voor het hoofdstuk... Nou, toen hadden we er krek 20 over. Maar de gedichten... Ja, daar kan we nog een apart boek. Nou, want dit is echt zo'n ding... Ja, het komt uit vlak voor Sinterklaas. Ja. Het is net een cadeau van Stinks dat stuk voor het maar keep. Maar als er in zit... En ik kan me vaststellen dat een heel veel mensen dat opmerkt. De blus blijft erin. Ja. Het spietige nog is... Dit zou 4 geven. Maar nog één vraag. Ja. Weet je nou zelf wat je wil? En waar? Had je nou, ik had eerlijk gezegd... Ik had 2 begraafplakjes. Dat is niet echt serieus hoor. Maar 2 dode akkertjes... op het vizier, dat was natuurlijk Brongerga. Ja. Maar ik denk er niet meer aan. Want dan heb ik binnen 10 jaar ruimte. Dus dat doe ik beslist niet. Maar die van Siggerswoude is ook zo prachtig. Siggerswoude. Helemaal niet expliciet of zoiets. Heel ingetogen, maar zo mooi van sfeer. Siggerswoude, kan ik je hem echt aanraden. Dat is mooi. Wat? Waarom zo mooi? Nou, mooie hekjes en mooie monumentjes. Hele eenvoudige, ook die metalen hartjes. Die blikken hartjes, die beschilderd binnen, soms helemaal verroest. Dat is zo prachtig van sfeer. Neem het boek mooi en geniet je ervan. Want er zitten droevige dingen in van bandjes die het al hier verstoren binnen. Je vindt het al hier. Bedankt. Ja. Een mooie historisch oersjof van de Grijven. Dank u wel. Ja, op 17 juni. Dan hebben we het bij Omroep Friesland altijd een tijd voor tafel 18. Dat is de ziektocht naar de beste Friese amateurkok. Nou, speciaal verbind krijgen de science-kandidaten deze week een masterclass patisserie. Zo'n deeg met muesli master maken worden, een cremeux van reet fruit en witte chocola en een chocolademousse van Mangiari. Mandy en Tizi zeggen we de uitles en de wijze waarop de kandidaten dat bezochten in de praktijk te brengen.
Nou is het tijd om het resultaat te bezien. Alles klopt. Wat we gaan doen. Ik ga even 1 bordje maken. Zoals ik denk van, ja, dat is wel leuk. Dus eentje. Dit zou kunnen. Dat is 1 manier. Oké, dit is het eindresultaat. Fantastisch, hebben we goed gedaan. Hij moet zalvig zijn. De crème is zalf. Nou, je ziet, hij is gewoon mooi, zalf. Dit is goed. Die loopt ook niet weg. De chocolademousse loopt een klein beetje weg. We zouden kunnen zeggen van in die tijd moet hij misschien nog 10 gram, 15 gram extra chocola hebben. Ik zie hier, dit is 1, dit is 1, dit is 1. Nou, deze is gewoon te dun. Ik weet niet van wie deze is. Voor mij. Ja. Heb je de gelatine erin zitten? Ja. Oké. Nou, qua opmaak. Ja, dit is een beetje zeg maar het idee van een tompoes. Daar kun je het. Ik heb ervan gemaakt dat ik er nog van maken kon. Ja. Want ja, het is niet allemaal gezet. En Nee. De moes loopt. En Ja. Enig idee hoe dat kan door de moes loopt? Dat die... ik heb de slagroom had ik vergeten hè, om erdoor te doen. Daar heb ik hem alsnog doorgedaan. Ja. En ik denk dat dat Ja. de fout is geweest. Ja. En dan wil ik nog wat tip daarvoor meegeven. Maak het niet te ingewikkeld. Maar als je Kijk, en ik vind, voor mij is dit al niet echt ingewikkeld. Want het zijn eigenlijk maar 3 dingetjes en de chocola. Chocola had ik ook weg kunnen laten. Het is wel leuk, het is meer deluxe. Ja, als je een mousse of een crèmeux hebt, of een sabayon, of nou ja, doe nog eens wat dingen erbij die je wilt doen. Je kunt ook iets warms erbij doen. Dan wens ik jullie heel veel succes. Kennen jou dit kreklijke goed of beter? Zoek op uw website voor de recepten van deze crèmeux, de chocolademousse en het zomerdeeg. Ja, in die tafel achter zeggen wij sneun hoe er daar werken we naar de finale, naar de ziektocht van de beste amateurkok van Friesland. Pieter Tjeerdsma, welkom. Welkom. Dat is krijgen we waarom uit Amerika. We weten dat staat dwaande best maar die een 4-delige documentaire over het Fries Kinder, het Zwarte Goud. En daar kwam ze bij ons op de redactie en dan zei ze, ik ben krijg waarom, ik heb zulke bijzondere verhalen, dat moet ik u vertellen. Nou, dat vinden wij natuurlijk bijzonder. Het is mooie beelden. En het draait al hier om het hinder. Nou ja, het hinder, het is een ziekte die het hinder dat speelt in The Legend of Sorrow. Zullen we daar eerst eens even naar zien hoe dat, wat voor hinder dat is? Komt-ie. He must break. Ja, een Hollywood-ster, maar Frieske roots, want Absoluut. het hinder komt uit Friesland. En wat kun je erover vertellen? Nou ja, dat we dat weten, dat hebben we te danken aan Annette Berends uit Makkum. Want die had in 2004 door die film uitkwam de Telegraaf bellen en die zei van, weet je wel dat dat een Fries kinder is en dat het bij Uwswijk komt? En nou, die zei, nee, dat weten we net, maar dat vinden we fantastisch. Dus zij is dat de wereld in kwam. En ik wist dat nog. Dat wie, ik wist net meer precies aan het Berends en zo wat heen. Maar ik wist het wie, en we zijn met die film ondergegaan. En ja, Amerika is gewoon heel belangrijk voor het Fries kinder, daarom ben we erheen gegaan. De emigranten, de Hollywood, et cetera. En daar had ik net bellen en ik zei, hoe zit het? Nou, hij zei, maar dat hinder komt net echt bij ons. Wij hebben dat net fokt. We hebben het kocht van Anne Akkema. En Anne Akkema zei, nee, we komen bij Fijke Halterop bij. En uit Baaien. En daar ben ik heen gegaan. En die hier nou nog wat filmpjes zelfs van het hinder. En toen ben ik door de kant uitgegaan van, waar is dat hinder en hoe is dat dan daar kwam? Want hoe heet het hinder? Het hinder heet Ariaan. Ariaan. Ja, in die film heet het Tornado. Tornado, ja. Ja, maar in de... Maar dat is steeds met de reden van die verhaal in die 4 deel. Waar is hij? Maar kun je dat al vertellen? Is hij er nog? Of...
Ja, dat vertel ik natuurlijk net. Nee, want als je een voetbalwedstrijd had, dan wist de uitslag al van tevoren niet meer. Maar in feite is dat niet belangrijk. Het is een manier om verhalen te vinden en te zien. Want er komt dus in die ziektocht naar waar het dat hinderhoorn en hoe is dat in Hollywood kwam en waar is het nou, komt de meest fantastische mensen in. Wist wel? En daar gaat het om. Het gaat net zozeer, het gaat ook hinders, want die zijn prachtig om te zien. Het zijn filmsterren. Daarom is Hollywood er ook bekend, maar het gaat vooral ook om die verhalen van die fantastische mensen. Ja. En Big Leaks, de emigranten. Het is uiteindelijk de broer van die Annette Berends die dat hinder in Amerika helle had. Want die hier een handeltje met zijn heid. Dat is een emigrant die piloot wilde voeren. En die nou in Norco, een soort stadje wennet in Los Angeles. En die hier een handeltje in die Friese hinders. Ja, Simon Atema. Simon Atema is dat, ja. Nou, zullen we vaak beginnen wat voor verhaal hij leeft? Simon Atema. In 1988 ben ik naar Amerika gegaan. Hier dus weer een brochure en er stond een prachtig liedvliegtuig in, maar wat knappe verhaal. Ik dacht, nou, dat wil ik ondersquallen daar. Dat lijkt me wel wat. Als nou juist in dat hinder van Sorrow, hoe belangrijk is dat voor je best? Ja, prachtig. Natuurlijk, prachtig. Alleen maar goede reclame. Voor onze winkel. Nou, mensen die zijn er bekend mee. Het hele stadje is opzet van mensen met hinders, beesten, kaai, wat ze maar hebben willen. En er zijn net volle regels, maar wat was net in de achtertuin hem mooist. Dat we hier ook een beetje sjuggen. Nou, eerst maar je nemen. Ja, Pieter. Ja, maar deze man is nou de grootste heerhandelaar van heel West-Amerika. En daarom heeft hij dat vliegtuig. Hij gaat met het vliegtuig naar zijn klanten. Dat is dus ook een man die dat hinderhoorn heeft. Ja, hij heeft het hinderhoorn. Hij heeft het van zijn heid gekocht en hij soort weer verhandelen. Hij hield de hele helft van een klant en die moet uiteindelijk net haar. En in Hollywood zochten ze dus van die Sorrow-film een hinder. En zo kwamen ze bij hem te lonen. En zo had hij het verkocht aan Hollywood. Ja. Uiteindelijk heb ik weer omkregen. Want hoeveel eigenaars heeft het hinderhoorn? Nou, wij hebben er 8. 8? Ja. En bij elk? En bij elk heeft het wat dienen, hè? Ja, bij elk vind ik het een fantastisch verhaal. Er binnen gezinnen die het als huisdier hier. Maar hij had het eerst verkocht aan zijn boorvrouw. En al die mensen, en dat is het aardige, want nou juist wat hinders met mensen doen en hoe belangrijk dat die voor hun binnen en wat die voor hun bezutten. En daar gaat die film ook wat door, hoe de baan tussen mensen en hinders. En een daarvan wie Cheryl Gosnell, dat is de buurvrouw uiteindelijk van Simon, die dat hinder een heel Scott Holland had. Okay. En daar ben ik even geweest. Oké, nou zie maar even. Get those feet out, buddy. And I missed them, believe me. It just brings back so many memories. He was very important. He brought joy in everybody's life. Yeah, he brought joy in everybody's life. Ja, ik kan me eigenlijk niet bij voorstellen dat ik zo goed om een hinder, maar, nee. Maar dit hinder doet dat kennelijk bij mij. Ja, het is gewoon een bijzonder hinder. Ja. Nog altijd? Ja, dat begint net te verklappen, maar wel. Nee, in de film, hè? In de film is het een bijzonder hinder, ja. Maar wat zou dit oer? Want het is die verhaal, maar dat gaat eigenlijk over al die Friese hinders die in Mexico en nog binnen. Hoe komt dat bij elkaar? Want het is natuurlijk een geweldig voor die als filmmaker dat die emoties er binnen. Ja, nee, meest oeral zo? Ja, dat is oeral zo. Dat komt eigenlijk oeral in. Die hinders budgetten fantastisch. Dat hebben Jerik. Ja. Ook dat plaatje zo, dat denk ik, nou, misschien vertrouwd dat ik een Fries ben. Ja. Maar ze winnen haast al een idee, hè? Ja, dat weet ik wel. Maar het is toch een geweldig beest. Ja. Nee, maar begin van deze eeuw winnen nog maar 3 hingsten, wissel. Ja. En dat is nou binnen 60.000 toen de hele vrouw. In China werd ik nog geen keer naar het goed zit. En in Amerika, in Mexico werd de meeste hinnen verkocht weer op het heden. Dus het is toch nog wel een fantastisch exportproduct. Het is een beetje Fries erfgoed, toch? Ja. Hey, en dan, was naar China? Nee, gaat het niet terug? De collega Albert Jens. Oké, nou, maar nou, dan komen we daar ook weer bijzonder verhaal. Dan houden ze op de hecht. Hey, hartstikke bedankt. Heren, bedankt. Succes, man. En jammer je boek. Dank. Ik denk dat dat wel begint te rennen. Ja, dit wie bient van nou. Ik wens je nog een hele mooie jong verder. Ja, ik wil meer van weten van. Ja. Het is even snel voorbij. Ja. Morning Bient, 2 man die echt alles weten hoe sportpub Jereveen.
Foppe de Haan en Riemen van der Velde. Nou, wat moet we hem zien? Ja, toch wel.